Ja, hartstikke leuk dat we even sjost naar een nieuwe video van de Frieske vlogger. Ja, het is zo dat ik ben het tegenwoordig even onlindig op kantoor, want mijn compagnon Bart, die zit op dit stuit in Peru. Ja, ik ben even in Peru, ja. Machtig mooi, joh. Mooi waar. Lekker eten. We hebben een mooie zon overnachten, ik wil machtig. Ga ik nog wat in te halen, zeg maar. Nou, we staan daar op de fiets even een blok om, door het Nationaal Park, joh. Geweldig. Nou, Tiertjelien ben we dus verhoezen, vanuit de Ewaal ben we hier naar 30 gang. We zijn van hier naar 30 gang. Dan maak ik dus de hele godganse, hoe heet het zo dik alweer? De Tessel Schadestraat, dacht ik zo. Die maak ik dus al rennen voordat ik bij de markt ben. Dat is echt niet alleen rennen, vooral als het achteruit rent. Omdat je denkt van, hé, dat is leuk voor de vlog. En als het een beetje flairken erbij. Dan is het nog volle verder. Al had ik eens een ideetje trouwens. Ik ga een ideetje om de Alverstertocht achteruit te rennen. Omdat het, ja, ik weet net precies wat voor reden. Het idee om het achteruit te rennen vond ik al leuk genoeg. Ik moet eerlijk zeggen, dit idee had ik net zelf bedacht. Nee, ik had het opdienen bij Noorderzon in Grains. Dat is een theaterfestival. En dan koest ik een tour door de stad Grains achteruit. Omdat het idee is, als het achteruit rent, dan wordt het vol meer verrast. Als je vooruit jost, dan jost er wat er komen gaat. Maar als je achteruit rent, dan jost het voor je meter wat er omkomt. Geweldig. Dan ben we daar gearriveerd op de markt. Dat is machtig mooi. Dan kunnen we misschien weer wat helje kennen, hè? Nou, ik woon hier vlakbij. Ik loop er even overheen, maar ik koop verder niks hoor. Dus, nee? Waarom niet? Nou ja, ik ga regelmatig naar de winkel. Meestal de Albert Heijn daar. Dus, Maar u komt hier gewoon voor de gezelligheid? Ja, voor de gezelligheid, ja. Is het een beetje gezellig? gezellig? Ben er even in de buitenlucht, hè? Ja, dat is ook belangrijk, hè? Ja, dat is wel lekker, ja. Heb je veel rust nodig dan? Of, Wat zeg je? Heb je veel rust nodig? Nou, dat valt wel mee hoor, maar kijk, als je ouder wordt het lopen minder, maar ik ben ook een beetje doof, hè? Dat heb je misschien wel gemerkt. Dat, nee. Nee, hoe had ik dat moeten merken dan? Nou ja, dan... Ik praat gewoon heel duidelijk. Ja, maar je praat wel duidelijk. Dat is inderdaad waar, ja. Oh, ja. Dat scheelt wel natuurlijk. Ja, dat scheelt wel een stuk, ja. Goedemorgen. Goeiedag meneer. Ik denk dat we wel echt een Leeuwarden mee uit. Zo zie ik jou een beetje. Nou ja, goed. Ik woon nog mijn hele leven. Leeuwarden is de mooiste stad van Nederland. Wat? Van Europa zou ik willen zeggen. Dus, ja. Echt een Leeuwarden? Ik ben eigenlijk nog net over de grens geboren in Noord-Holland. Maar ja, toen ik werd geboren hadden mijn ouders al een huis in Leeuwarden gekocht. Ik woon nu net buiten de stad. Ja. Hè, dus, maar het valt nog onder de gemeente Leeuwarden. Dus dat is wel... en zolang ik de Olle over nog zie, dan kijk ik gewoon... dat vind ik mooi. Ja, ja, absoluut. Ik ga toch meer wat de snackachtige dingen op de markt. Bijvoorbeeld jasten bijvoorbeeld. Oh, hier hebben we de jastenman. De jastenman. Ja, die had heel lekkere jasten, dus dat is ook wel een swikje van mij gehad. Oh, dat is een fiets. Lekker. Cheers. Ik wil wel graag wat jonge cheers. Dat gaan we regelen. Nou, super. Dit kan ik gewoon allemaal terugzien. Ja. Nou, hier ik nog op achtergrond de zogenaamde olijvenman. En daarna kwamen ze in zoutwaterbadjes. Oh. En door de opening van de olijf en het zoutwater werd de olijf langzamerhand wat milder. Daar gaat dan maanden overheen. En uiteindelijk hou je een beetje een zoutige, bittere smaak over. En dat proef je eigenlijk al. Daar heb je geen kruiden of knoflook bij nodig. Deze nog, dat is dezelfde olijf, maar dan dus later geoogst. Oh, dat is ook diezelfde mesje wat er ook op stond volgens mij. Ja. Dus die wordt dan in de loop van de weken wordt die dan paas en dan wat zachter. En ook weer heel anders van de smaak. Ja. Kijk eens. Oh. Oeh, lekker. Ja. Ja, maar dit zijn allemaal, dit zijn al heel lekkere olijven. Heerlijk. Door heel handelbaar. Nee. Voor mij hak het meeste zo wel. Dus, wat is hier trouwens? Geweldig. Nou, hartstikke leuk dat je naar het filmpje zien. Doe een tour omheen als het leuk vond en abonneer je even als dat leuk... What the fuck is dat, joh? Fuck shit. Joh. Jezus, what the fuck, wie dat is? Net normaal, man.